Koopmans. En Babs Deudeken. We binnen van Vlotfit stoelmassage en dat is hartstikke goed voor de reg en om fit te worden. En we wil graag een bedrijf aan de slag, dus we zijn twee vlotte meiden die stoelmassage houden. Babs had ook een praktijkinternaat en ik in Moedenpost. En dat is goed voor pinehollen en stress en burn-out en lege rugklachten en pijn in de nekken. Dus je moet gewoon komen, je moet bellen. Je telefoonnummer is 041 84 23 40 en Babs nummer is 06 123 34 35. Groetjes van Jannie en Babs. Oh nee. Knip. Nou, daar ben je. Bel je, hè? Dat is echt goed. Preventief. En je krijgt er een soort energie van. En dat is heel belangrijk. En zeker bij een wandeltocht. Als de zwarte kaaien, we hebben je goed stenen. Om jezelf te promoten. De groetjes van Jannie en Babs. Doei!